Tekort aan studentenhuizen. Holland Casino weer open na brand in de vooruitgang. En leerlingen exposeren in het Van Abbe Museum. Er zijn meer studentenhuizen nodig in Eindhoven. En daarom moet het makkelijker worden om een huis te kunnen verhuren als studentenpand. Dat vindt de VVD. Er zijn te veel beperkingen en te veel sturing van bovenaf. Mensen moeten zelf kunnen kiezen waar ze willen wonen en dat moeten wij niet in de weg zitten. Nu moeten huiseigenaren flink in de buidel tasten voor de vergunning om een pand om te kunnen bouwen tot studentenhuis. En ook worden studentenhuizen niet in elke woonwijk toegelaten omdat er overlast zou kunnen ontstaan. En dat moet volgens Van Roosendaal anders. Tenzij er gegronde redenen zijn om nee te zeggen, is het in principe gewoon dat is goed. U krijgt een vergunning, maar er wordt u duidelijk gemaakt wat er bij overtreding gebeurt en wat de eventuele consequenties daarvan zijn. En als je dat doet, dan wordt de student weer de gewone inwoner van Eindhoven die gewoon verspreid in de wijken woont. Het Eindhoven Studentenkoor is het daarmee eens. Want volgens het koor zijn er nauwelijks studentenhuizen in de wijken waar je met een man of 5 of 10 woont. Als je een kamer zoekt, dan is het al vrij lastig. Dan moet je op Kamernet heel veel kijkavonden langs. Maar als je een heel studentenhuis in één keer, wat wij van onze vereniging graag willen altijd, dan is dat haast onmogelijk. En zo moeilijk dat we dat als vereniging niet eens meer actief kunnen zoeken. Dus ik wilde gaan wonen met mensen waar ik het leuk vond en niet per se waar ik een kamer kon krijgen, omdat er een kamer is. En ik weet niet of dat zou lukken. Wellicht 1 kamer voor mezelf wel. Maar zoals je hier ziet met meerdere vrienden samenwonen, dat zou zeker niet lukken. Om het tekort aan studentenwoningen tegen te gaan, heeft de gemeente begin dit jaar afspraken gemaakt met onderwijsinstellingen en woningcorporaties. Om de groei van het aantal studenten op te vangen, komen er in 10 jaar tijd 1500 studentenwoningen bij. Vooral nieuwbouw. Er komen er gewoon meer en heb je dus ook meer woonruimte nodig. En we vinden het belangrijk dat op een hele hoop plekken in deze stad zijn ook slechte kamers, huisjesmelkers. Hè. Die discussie hebben we ook vaak met elkaar in deze stad. En het is goed om ook te zorgen dat studenten die daar wonen op een slechte kamer, waar ze vaak dan ook nog te veel voor betalen, dat er voldoende ander aanbod is, zodat ze ook andere keuzes kunnen maken. De vraag is of dat ook nou bij alle studenten de behoefte wel dekt, of wel de behoefte is aan hele grote eenheden waarin heel veel studenten bij elkaar zitten. Heel veel studenten zoeken toch een beetje ook geborgenheid in kleinere groepen van 6 tot 10 mensen die elkaar goed kennen en waar ze zich thuis voelen. Dus een soort vervangend thuis situatie. Over 2 weken gaat de gemeenteraad in debat over de plannen van de VVD.